Ik ga niet leven, wat moet ik zonder dat? Het ben maar fjouwer liedse wutjes. De energiestrijd is een wedstrijd tussen zorgorganisaties en die gaan komende winter op een leuke manier energie besparen. Dus net energie, het gaat om energieverspilling voorkomen. Op een leuke manier met energiebingo's, kruiswoordpuzzels en heel soort muziek en beweging, zoals onder andere SIEP. Ik ga jonge band en die krijgen ook weer band, hoop ik. En ja, om dat te bewaren voor de oude generaties, moeten we gewoon met z'n allen een duurzamer leven. Daar komen we net onderuit, want anders dan komt het net goed, dan verwarmt de aarde te bot en dan uiteindelijk is het gebeurd met deze planeet. We hadden maar één van, dus je moet er heel erg voorzichtig mee omgaan. En dan probeer ik in mijn eigen privéleven daar van alles aan te doen en ik probeer het ook uit te dragen. Het is belangrijk omdat we zorgen in zwaargehuisten valt ik nog wel een soort besparing op alle sectoren, maar in de zwaargehuis niet. En het is vooral heel leuk om mooi bewoners personeel samen en de technische dienst de verspilling te voorkomen. En we kunnen vaak gemiddeld zwaargehuis €10.000 in een winter besparen, in 3 maanden tijd. Nou, en dat is een hele leuke manier om dan maar die €10.000 wat voor bewoners of personeel te doen. Wij doen hier om duurzaamheid te promoten binnen onze organisatie. Wij bouwen al heel erg duurzaam. Alleen het gebruik in duurzaamheid binnen de zorg, dat kan meer aandacht krijgen. En wij hopen hier in Kolm een uittrap te aan om vervolgens binnen de hele organisatie van alle jaren meer duurzaamheid in het gebruik van de gebouwen en binnen de zorg te krijgen. Men kan een prijs winnen, de beste zorghuis die procentueel het meeste bespaart, krijgt het lentebouw. En dat is een hele middag vol mooie muziek en doen we. We gaan zeker dus best van en ik ben heel benieuwd wat de komende 3 maanden in december, januari, februari wat het opbrengt. En welke handvaten of de agenda u aan kent, zodat we op een leuke manier hier de duurzaamheid energiestrijd winnen kunnen. We hebben periode in de squaltie gekocht, in Cubaat. En daar hebben we zonnepanelen op. Dus we proberen zo vol mogelijk de energie, en dat lukt volledig eigenlijk, om dat via de zonne-energie te broeken. En daar draait nog uw huishouden op, maar ook uw theater. En dat is gewoon hartstikke mooi. Het is een landelijke energiestrijd, maar we hopen uiteindelijk dat de prijs wel zo mooi weer zit die in Friesland komt natuurlijk. Maar we hopen dat meer zware organisaties, Friese organisaties leuk vinden om komende winter een wedstrijd te spelen. En het is vooral helemaal coronaproof, dus dat is ook wel belangrijk om even te zeggen.